Schouwburg in Heerlen, want we zien bij Oud Opnieuw samen met alle chickies. Ja, en daar. Ja. En we gaan zo optreden voor een bomvol plein onder een tent, want het regent nogal hard. Dus als alles nog even goed gaat met de lucht, dan heb ik een mooie zonnig en alles. En dan mag het er nog wel warm stof regenen. Oh, ben ik gemeen, hè? Dat, dus ja, precies. Ja, we staan nu in Brunsum in de bruggen over we gaan gaan optreden. Ja, de dansers zijn de posities nog aan het innemen en alles. Ik ga me nog even voorbereiden met bubbelen en dergelijke, dat mijn stem heel lekker was. En daarna gaan we gewoon één keer ondersteunen en daarna gaan we naar de 11 van de 11 in de streek voor een lekker van feesten. Maar eerst hier in Brunsum. De jongste deelnemer op het LVK met een liedje 3 dagen met de plaat. Dames en heren, hier is terug Fiorenza!
echt super leuk. Ja, het was super leuk in Brunsum met Zweet. Steekt me echt letterlijk op in de kop. En overal eigenlijk. Maar we moeten nu één keer door naar Stijn, want dan moet ik nog een optreden doen en dan naar de Erfenis. Ja! En we gaan nu de mis openen van vandaag. Ja, het is heel bijzonder. Het is heel mooi. En nee, grapje. Ik ga gewoon optreden. We zijn toegekomen aan het volgende optreden van vandaag. Kim een meidje, die komt hier op de bühne. Die heeft een hele hoop andere lied bezig. Die maakt er heel erg chics van. Dus meervoudig deelname aan het LVK. Dames en heren, mogen jullie heel wat applaus voor Fiorenza. We zijn nu bij Van der Valk in Maastricht en we gaan nou met de bus naar de 11. En nou in Limburgs voorzien in Maastricht Van der Valk. En dus je komt met de bus nu naar de 11. We zijn nou even naar de 11 aan het kijken. Weet ik.